Ja Jonas, toen de eerste 2 dames net in de coulissen tegenkwamen, eigenlijk zie ik gewoon 2 stoelenballen. Ja, dat vind ik ook, want dit trio in het stadje van Wol en Plezier, ja, zo zullen we de studio te beginnen. Mensen, hier zie Froukje en Novy met het nummer Adrenaline! Adrenaline spat er vanaf. Adrenaline zeg. Niet te zuinig. Niet te gluren. Zullen we maar even gaan zitten? Ik wil net zeggen zitten. Ja, we gaan zitten. Ja, kom maar, ja. We gaan naar deze door dan. We hebben die eerste bankje al sterk genoeg. En waarom ben je ook aan het drinken? Heel voorzichtig, heel voorzichtig. Ik heb het nog opgelaten. Dan word je